2, 1. Oh god. Het is heel krap. Ja, die is heel krap. Geweldig. Succes maar erin komen, want het is echt tiny. Zo goed, zo goed. Alleen nog de echte kenners die weten we hier winnen. Oh, ik vond dit heel leuk. Leuk zijn. Jongens, proost. Ah, ik heb er wel een stukje van. Ik vind dat wel. Ik doe het altijd net. Maar deze opdracht is echt appeltje eitje. Begin al je... Ik best van de wegdrap. Ik weet het. Nee, maar op. Nee, Bornburg, nee. Ja, Bornburg. Oké. We winnen in de wedstrijd. En dat betekent puntjes. Puntjes, wij vroegen altijd een TikTok hè, dus we moeten even een leuk plakje hebben hier. Wat een mooi dingetje. Kabouters. Ja, hier. Ja? Dan was het de plop. Zullen we de klopse dan zo? Kabouterhans. Een keer in de grond. Stap met je voeten op de grond. Nou ja. Dan doen we dat één op verschillende plakken op het kabouterpad. Ja, maar het valt heel lang. Ja, oké, dan wil ik stikken. Oké, 3, 2, 1. Nou, wat leuk hierin. Wij hebben nou ook weer Bornburgum. Bornburgum. Doe maar stap met je voeten op de grond. 3, 2. Oké. Ja. Zwaaien aan. Die beetje verschillend. Kom je nog eens ergens? Ja. Bornburgum kabouterpad. Heel leuk. Guys gehad. Bornburg met Jennifer. Snel naar de kerk. Draven we naar de kerk? Martijn, ik vind het wel echt heel snoezig trouwens. Ja, dit is een snoezig... Ja. Maar wist al, wij binnen. Ik zou zeggen, liet even achter in de reacties. Maar ik op ons YouTube kanaal, Kist al Shin, wij op dit moment binnen. Dus ik zou zeggen, abonneer daar ook op even. Want het zit in de teaser. Dus ik zou zeggen, comment en abonneer ik even op chill. Nou, dan gaan wij nog naar de volgende. Volgende. Tijdens de heide, zit je vast. Prachtig. We gaan. We gaan naar de Twijzeler Heide. We willen net naar Dokkum, maar Dokkum is maar 4 punten. Dat is te weinig. Ja, weet je hè? Wij kunnen winnen. Wij zijn de beste. En wij hebben de strijd van het Isen. En we wonnen. En nou winnen we de wedstrijd. We pakken ze. En ik wil niks van ze weten. Niks! Nou, dat is die dan. For farmers. For farmers. Hij kon de bocht dat mandje. For farmers, but not for mensen die een TikTok race doen. Zullen we gewoon deze squallen pakken? Ja. We mogen weer op de snelweg. Yes. Yes. Oh ja, snel die kwijt. Top. Die een anti-blue shirt en dat is blauw. Ja. Ik denk dat dat wel grappig is. Het is anti-blue en er zit blauw achter die. Ja. Oké. Zo dan? Martijn, waarom ben je zo anti-blauw? Ik ga een hekel om blauw. Maar er zit blauw achter die. Oh. Deze squallen het traaien blauwe. Ik vind deze squallen wel leuk. De squal is op zich wel leuk. Maar wist je welke squallen dit logo het? Drop het in de comments. Net zo zitten. Zinnen is bijna nummer 1. Ja, het wordt wel dreig. Het wordt wel Met aardig regen. Ja. Ik heb het idee dat ze een beetje
gelijk geen opspieren met huis. Maar waar moeten we heen nou? Ik heb geen idee. Zullen we het zie ik in de auto? Ja, Wat kom. in de matten, want En anders een is het beetje vlugger. beetje vlucht. Dan gaan we. Go. Hurregriep is een kwartier. 14. Dan gaan wij naar Hurregriep. 14 minuten. Waar is de kist even zien waar het team is? Zijn we er nou in Bakcafé? Kom er door. Wow, het is een lichtering. Het is een kinderbroedij. Goed zo. Goed zo, als het goed is, best wel een lievigheid. Ja, krijg kusjes van mij. Als er eens man, dan... Goed zo. 3, 2, 1. Kom op, mee. Hey guide, waar ben we nou? Is het nou tegen mij of tegen hem? Zijn Bakcafé. Lekker. Weet je nou Hurregriep? Hurregriep. Ik merk wel dat het mooi is. Beide teams wat langzamer. Ja. En wat? Met hun volgende obstakel. Ja. Ik denk een weetje van de locatie op dit moment. Oh. Want er zijn heel weinig locaties over. Oh ja, dat is leuk. Wat wordt het? Nou ja, ik denk maar die komen, dan was er nog heel de race wordt van. Maar ja, wist. Of het dus nou, of dat is. Nee, ik kies echt hun stressje aan het einde van de race, maar die komen nog. Ja. Ja. Oh, dat is zo. Oh! Ze is om je zon. Ik zag het in de auto. Waarom was het nou weer zo? Ja, nee. Daar ken ik niks van. Zullen we dan steeds nou die weetje en dan het tweede ding nog de ko, want dan heeft ze nog Ja. stress om die ko. Dus we Ik hebben nog hoop kans. dat we misschien die ko krijgen, maar dat die eigenlijk direct vind ik. Ja. Hallo, wacht even. Ik zoek even het beter licht. Ja, wacht zo, ja. We binnen nou in een prachtige strit, hè? Maar waar zijn we? Wat is het? Waar is het? Precies in. Daar ligt het achter in de komen. Mwah. Prachtig. Hallo? Hi. Nou, kom maar op. Wat haal je voor u? Fotoco. Fotoco. Ja, dat dachten wij dat al. dachten we al, ja. Je mag je een leuk beetje vertellen hoe het plak ben je binnen. Oh, nou we hebben nou binnen, dat weten we zelf ik net. Nou, Succes! Helemaal goed. Nou, succes! doei doei. Succes! En wij komen weer heen naar Bakveen, toch? Nee, dat ben ik correct best. En we gaan naar Onderbeking. Oké, dus feitje betekent of fine. Onderbeking. En zo, maar is dat niet wat? 30 minuten. Hij dacht nou, hè? Ja, dat dachten we al, ja. Een ko. Weer een ko. Nou, weet ik het. Maar hier naar de Marland, denk ik. Ja, tik. Ja. We zijn in de endgame. En we gaan nu naar Veenwoorden, Droegenham en dan jou het. En ik had er een goed gevoel voor. Ik ga die laatste puntjes harken. Ja, Veenwoorden, de endgame is on.